Ja, welkom alweer bij Iepen Live. Fantastisch, mooie volle zeel. Leuk jongens in de arena hier in de Neushoorn. Fijn dat je hem er al hier binnen. Welkom bij Iepen Live bij Vikingen. Een uitsturing vol informatie en ook een stukje romantiek over de wilde wietsing. En daarvoor gaan we direct even naar Boeten, want waar Marianne is, daar is romantiek vanzelfs. Ja, wij staan inmiddels buiten. En ik sta hier bij iets heel bijzonders. Er staan hier allemaal vikingen om mij heen. En ik weet niet of jullie mij horen en zien. Ja, er wordt geklapt. Ik loop even deze kant op. Sorry, ik kom er even tussendoor. Hoi, jullie zijn echte vikingen. Jij bent Felix. En wat zijn jullie aan het doen? Wij zijn een vuurslag aan het smeden allebei. Een wat? Een vuurslag heet dat. Geef eens een toelichting. Nou, dat is een stuk ijzer en daarmee kan je op een vuursteen slaan en dan krijg je er een vonkje uit. En als je dat opvangt in een stukje tondel, van een tondelzwam of van iets anders, dan krijg je een gloeiend stuk en daarmee kan je vuur maken later. Ja. Aha, het is dus om vuur te maken. Ja, laat eens wat zien, want Floris staat hier aan de andere kant. Kun je een beetje deze kant op komen, want ik zit vast. Ja. Dit is eigenlijk het eindresultaat, zeg maar, zoals het moet worden. En als je dit ijzer langs dit stukje steen doet, dan is een vuursteen, dan krijg je vonken. En wat Felix net zei, dat die vonkjes die vang je op in een stukje tonnel, dus heel droog organisch materiaal. En dan kan je een vuurtje gaan bouwen als je het goed hebt voorbereid, dus met kleine houtjes erbij. Dit is eigenlijk een mooie tip voor Expeditie Robinson, of niet? Ja, moet je wel een smederij hebben die ook daar dat voor je gaat maken. Maar Ja, om mee te nemen in je bagage. ja, dat zou handig zijn. Ja, ik ken Expeditie Robinson verder niet, maar Moet je ook vuur maken. Jongens, ondanks dat het hier super warm is en heel lekker is om hier te staan, gaan wij toch terug naar binnen. En daar neemt Amarins het van me over. Jongens, gaan jullie met me mee? Mooi roegvolk. Letter in de uitsturing hebben we nog even een peteer met Felix en Floris over haar Viking Experience die ze maken hebben. Ja, een uitsturing over de wilde witsing, de Viking. Alweer naar aanleiding van een nieuwe uitstalling die het komend weekend in het Fries Museum. En bij ons te gast is de conservator van het Fries Museum, Diana. Nou, zoek. Spiekhout, wat schande dat ik dat nou viert. Sorry Diana, ik hier het zou oefenen. Welkom, applaus voor Diana. Die stoel is voor jou. Ja, en dan wordt het vanzelfs eerst even over die prachtige sieraden. Want hast die speciaal kleid op deze joen. Vertel eens even, wat zien we? Als archeoloog ben je natuurlijk heel erg gek op de objecten waar je mee moet werken. En ja, dan wil je natuurlijk vanzelfsprekend ook graag wat replica's hebben. Dus ik heb hier bijvoorbeeld, ik zou mijn middelvinger niet zo opsteken, maar ik heb hier een Scandinavische ring. Hier ook en hier bijvoorbeeld een torshamer. Nou ja, ik heb ook oorbellen in de Scandinavische stijl, maar ik zou hem hier maar even zo naar de camera doen. Dan zien mensen de torshamer. Dus daar hou ik gewoon heel erg van. En we kunnen ook de echte objecten natuurlijk in de tentoonstelling zien. Maar die kun je natuurlijk niet meenemen. Dus, en hier zit al hier in een hoes. Viest het echt zelf dus heel mooi, deze sieraden? Ja. Oké, cool. Dus het is wel die tentoonstelling dit? Ja, ik vind, op een gegeven moment als je ermee bezig bent, dan wil je gewoon dit soort dingen gewoon heel graag ook zelf hebben. En je gaat er gewoon helemaal mee meeleven. En speciaal voor vanavond heb ik er natuurlijk wel extra veel om gedaan. Hè? Dat snap je. Oké. Je bent dus archeoloog, maar bent conservator bij het Fries Museum. Mm-hmm. Wat houdt het in? Wat doet een conservator? Nou, in principe is de conservator bij het Fries Museum voor meerdere dingen verantwoordelijk. In eerste instantie maak ik tentoonstellingen. Nou, dus de tentoonstelling bij Vikingen. Nou, daarvoor zijn we hier vandaag allemaal. Nou, als je dus zo'n tentoonstelling maakt, dan moet je natuurlijk dat goed inhoudelijk gezien onderbouwen. Nou ja, de conservator is daarvoor verantwoordelijk. En je moet ook de mooie objecten bij elkaar zoeken uit verschillende landen om zo'n interessant mogelijke tentoonstelling te krijgen. Waarbij objecten liggen die echt bij het verhaal passen wat je graag wilt vertellen. Dus dat houdt mijn taak wat de tentoonstelling betreft in. En daarnaast draag ik ook nog zorg voor de archeologische collectie binnen het museum.
We gaan heel aantal hele verneemde exposities horen de Aruna hier in het Fries Museum. Escher, Alma Tadema. Waarbij het Fries Museum erom bekend zit dat er mooie verhalen verteld worden. Hoe zorg je hem ervoor dat er zo'n mooi verhaal verteld wordt? Nou, ook in dit geval gaan we weer een heel stevig verhaal vertellen. En ik kan sowieso zeggen dat, ik lever de inhoud aan, maar Grietje die hier vandaag ook in de zaal is, die schrijft alle verhalen mooi aan elkaar. En we kijken met z'n allen daar heel kritisch naar, zodat er uiteindelijk een verhaal ontstaat dat voor zoveel mogelijk mensen te volgen is. Wat ook vernieuwende dingen laat zien, maar wat ook gewoon wel stevig inhoudelijk gezien onderbouwd is. En dat proberen we voor iedere tentoonstelling weer te bewerkstelligen. Een van de dingen uit het goed is, hebben we er beeld van, die je hem speciaal maken voor deze uitstelling. Is het een beeld van het terpenlandschap? Is dit hoe de mensen wennen? Ja, maar wat we voor deze tentoonstelling hebben gedaan, is dat we met onderzoekers van de Universiteit van Groningen om tafel hebben gezeten en met iemand die dus deze reconstructies kan maken. En toen hebben we eigenlijk zoveel mogelijk input, zowel hoe het landschap er genetisch gezien uitzag, als zoals de vegetatie eruit zag, maar ook zoals de huizen eruit moeten hebben gezien. Dat al die informatie die hebben we gebundeld. Er is een hele wisselwerking over de mail van al die onderzoekers die zeiden van er moet hier een plukje vegetatie bij en daar moet een bloemetje weg. Dus zo gedetailistisch zijn ze er eigenlijk op losgegaan. En daarmee hebben we wel het meest betrouwbare beeld van het terpenlandschap, het Friese terpenlandschap zoals dat hier in de vikingtijd eruit moet hebben gezien. Dat hebben wij dus daarom nu gereconstrueerd. En Sox wie nog net bekend van zo specifiek? Nee, dat was niet bekend. Er zijn reconstructies, maar daar frustreren de onderzoekers zich ontzettend aan, want die kloppen niet helemaal. Dus zij hadden ook sterk de wens om een keer zo'n mooie reconstructie te maken. Ja, en vanuit museumperspectief hebben we dat ook in deze reconstructie hebben we daarom zo laten maken. Waar is deze te zien in de uitstalling ongeveer? We hebben deze reconstructie komt in het boek. Dat zal ik straks ook nog even kort bespreken. Daar is hij volledig te zien, maar we hebben de huisjes gebruikt in de projecties die te zien zijn op de muren. Dan is er ook bewegend water bij, dus daar hebben we het nog net iets anders gedaan. Maar dan krijgen mensen wel een soort sense of place. En als ze echt de inhoud nog dieper in willen, dan kunnen ze uiteraard ook het boek kopen. En wat voor verhaal wil je hem vertellen met deze tentoonstelling? Nou, het verhaal dat wij willen vertellen, dat gaat eigenlijk over hoe in de lage landen in de vikingtijd, en dan heb ik over de periode 793 tot 1066 na Christus, hoe we dat nou precies moeten voorstellen. Ik zag al mensen met Vikings shirt hier rondlopen. Kijk, is het nou zoals een Vikings of is het nou anders? Nou, wij proberen echt aan de hand van bewijsmateriaal, archeologisch bewijsmateriaal, maar ook vanuit het landschap en vanuit de geschreven bronnen, toch mensen een beeld te geven hoe ze dat voor zich moeten zien. Dus dat is eigenlijk het doel van onze tentoonstelling. En daarmee nuanceren wij heel erg het beeld dat vikingen alleen maar zeg maar een soort synoniem is voor vroeg-middeleeuwse Scandinaviërs. Dat is een moderne constructie van het woord. Maar als je eigenlijk naar de oude bronnen kijkt, dan is viking een piraat. En een piraat, dat is een levensstijl, net zoals de Hells Angels van nu. En daar kon jij als Fries zijnde je ook bij aansluiten. En dat blijkt ook uit de wetstekst waar Oeble zo wat over zou zeggen, blijkt het een beetje indirect en ook uit een artefact wat wij in de tentoonstelling laten zien. Artefact? Wat is dat? Een mooie zilveren halsketting. Er staat een rune-inscriptie in en daar stond, vrij vertaald, wij bezochten de jongens in Friesland en wij verdeelden de buit van de oorlog. En dan moet je weten dat dat soort inscripties vaak werden gemaakt door vikingen, dus door de piraten, meestal Scandinavische piraten, nadat zij een succesvolle plundertocht hadden begaan. En het feit dat daar Friesland in staat en de ketting komt uit het noorden van Noorwegen, dat geeft natuurlijk die link heel mooi aan. Nou, zo aan de hand van dat soort artefacten, want zo noem je dat dan, een object of artefact, probeer je je verhaal te vertellen als conservator zijnde. Hoe ben je hem erbij kwam? Nee, want Escher en Alma Tadema, dat bent toch een grote Fries. En dan is eigenlijk de vikingen een heel oud thema. Hoe ben je hem dus erbij kwamen in het museum? Nou, er is recentelijk een promotieonderzoek verschenen van mijn voorgangster. En zodoende is het onderwerp dus op de kaart beland. En ik heb dat mogen uitwerken en dat vind ik fantastisch, want het is zo'n mooi onderwerp. Dus daar kun je echt gewoon helemaal als conservator in opgaan. Ja, want hoe gaat dat dan? Dan heb je hem dus met elkaar dat onderwerp betocht.
En dan maar zo aan de bak? Ja, dus op een gegeven moment staat het onderwerp klaar, maar je moet natuurlijk het uit gaan werken van wat wordt de verhaallijn en waar laat je wat en welke zaal zien en hoe past het dan inhoudelijk in elkaar, welke objecten horen daarbij, maar ook welke vormgeving hoort daarbij. Daar zal vandaag ook iemand wat over zeggen. Dus je probeert eigenlijk een soort totaal experience te krijgen, waarmee je zo mooi mogelijk mensen mee kan geven hoe het in die tijd eruit zag, maar ook dat het gewoon interessant is om te zien. En waar helst al het woord wij, wat de Shen is? Waar haal je de spullen vandaan? Nou, het is eigenlijk overal. In de zin van overal waar objecten liggen die met het verhaal te maken hebben. Nou, ik had al de ketting uit het noorden van Noorwegen, uit Tromsø genoemd. Maar we hebben ook bruiklijnen uit het National Museum of Ireland, uit Dublin. Bijvoorbeeld een ketting die voor een slaaf die het om de hals had zitten. Heel bruut, heel zeldzaam. Maar de slaven? Ja, zeker. Slavernij, het houden van slaven. Zeg maar, als je ergens ging plunderen, dan waren slaven naast het zilver waren dat een belangrijk onderdeel van je buit. Dus die kon je weer verhandelen, kon ze ook gebruiken. Dat is natuurlijk heel gruwelijk, maar je ziet er niet zoveel archeologisch gezien meer van terug. Maar zo'n keten om je nek, dat is natuurlijk heel bruut. Nou ja, dat is een van de stille getuigen van die slavenhandel, die er dus heel veel moet zijn geweest. Maar ja, je had ook op andere plekken, British Museum uit Zweden, Noorwegen had ik al genoemd, ook hier in Nederland, zoals deze mooie horen die we hier nu zien. Dus je had overal toch die bruiklijnen vandaan op basis van literatuuronderzoek doe je dat eigenlijk. Mooi. Nou, en wat er ook kwam is binnen tekeningen van skippen, hoe die gebouwd worden. Mhm. En die ben zelfs ook helemaal makker. We zijn laatst nog in gesprek met de makkers. Maar juist die joen mochten in elk geval de spelers van het Ieperloftspul oer Redbad verst even in het museum zien. Wel heel uniek, want je bent nog net helemaal klaar. Het Klopt, is nog helemaal. heel spannend, de laatste puntjes op de i. Altijd. Maar er weer dus een groepje mensen die het verst even zien mocht. En daar is een filmpje van maken. Dus je weet nee. Ja, ik verwacht je niks. Ik mag eerst maar eens even zien hoe het eruit ziet. Dus spanning alom. Toch zien dat we altijd inderdaad een beetje klap met de geschiedenis zaten wij een voorspiegel aan. Het is een bepaalde periode die ik nou wel wat extra in de belangstelling zit. Ik denk door bepaalde series. Maar goed, altijd een soort trekker is van mensen om meer interesseren te raken in zijn algemeen, niet in de historie. Altijd goed. Maar deze schat is wel heel erg typisch Scandinavisch van samenstelling. Is gevonden op Wieringen. Er zit hier een landkaartje bij met een kruisje voor het idee erbij. Nou, ik vind het wel mooi om te zien. Ik ga heel veel van deze objecten ga ik wel eens een keer op internet zoeken. Maar ik vind het mooi om ze echt eens een keer in het echt te zien. Het verbaast me hoe niet gedetailleerd het meest eigenlijk is. Ik denk dat het maar 4 centimeter is, al een heel eind is. Nou, ik vind het een hartstikke mooie tentoonstelling. En nog steeds. Eigenlijk ben ik krijg wel, maar ik vind het wel een mooie tentoonstelling. Heb je hier wat nieuws ontdekt dan? Eigenlijk mag ik zeggen nee. Nee, het protte ding wat hier weer, dat wist ik wel en dat had ik wel zoeken. Om dit hier in het museum zat te zien, ja, ik vond het een eye-opener, jawel. Simon die jongen die krijgt interview, dus maar die bonen om je arm. Nou, ik vind het een hartstikke mooie tentoonstelling. Die werd je helemaal gek van, die wonen aan boord te bouwen. Maar dat kost hoeveel 10 op zo'n boord te bouwen? Dat is geen probleem, net mijn probleem. Een aantal van die mensen die natuurlijk in dat filmpje zitten, die ben je er. En volgens mij zit ze hier aan tafel. Goeie Jonne. En er staan er ik in de hoek een aantal. Maar Elbricht die wie er ik. Elbricht wie er ik. Elbricht, vertel eens even. Wat voest u ervan? Ik vond het wel een mooie tentoonstelling, zeker wel. Het is mooi om te zien hoe die verhaallijn van zaal 1 tot aan zaal 6, volgens mij, hoe dat zich opbouwt. Eerst is het nog vrij algemeen, maar het gaat steeds specifieker in op de Friesen en hoe die connecties zijn met de Viking. Dus dat vind ik mooi om te zien. En wat heeft dan maar de Vikings? Ja, nou, ik heb van jongs af aan al interesse gewoon in de Vikings.
En dat omdat ik gewoon, ja, het is heel mysterieus op een of andere manier. Vooral als band vond ik dat heel erg interessant. Maar nu ik wat ouder word en ben, merk ik echt dat ik de interesse in mijn eigen wattels wel heel erg interessant vind. En daardoor ben ik er eigenlijk achter gekomen dat Fries en Viking best wel volle gemeen heen met elkaar. En zij is dus van het een naar het oor gaan. Daarom vind ik deze tentoonstelling super mooi dat het er nou is. Ja, want toen heeft het door die wuttels. Lis dat eens uit. Ja, nou ja, eigenlijk in deze wereld van Tjimburg is het natuurlijk heel erg op multiculturaliteit. En iedereen met een gemeenschapbasis. Iedereen met elkaar accepteren, zat je binnen. Maar het begint pas met die eigen aankomst, om het zo te zeggen. En ik ben er wel heel erg nieuwsgierig naar. Want op de basisschool had ik nooit echt iets gekregen over de Friese geschiedenis. Eigenlijk altijd over de geschiedenis van de hele wereld. Maar nooit over waar ik begin. En daar moet ik zelf dus eigenlijk achter komen. En dat doen we nou. Super interessant. En ik moet dus nou naar de hoek inderdaad. Want eerst en ik nog een hele protte vikingen. Dus die hebben ze krijgt buiten misschien als jongen. Even een hut applaus voor de vikingen, jongens. Ja, doe nog even een keer dat geluid. Hi. Oh, dat even dat geluid. Ja, dat... Precies dat. Ik ga even naar Daita, want Doos zei dus, ik moet even hier tussenin wurmje. Is dat goed? Want Doos zei dus, ik ga eens helemaal niks nice zien. Nou ja, niks nice zien. Ja, in de tijd als je mee bezig bent, dan komt je volle dingen tegen. En dat just dan hier weer om. En dat is wel mooi. Ik had nog nooit allemaal in het echt zien natuurlijk. En dat just dan al wel weer daar in de tentoonstelling. Vind ik hartstikke mooi. Maar ja, dan komt zelf, gist op onderzoekje en dan denk je van ja, oké, dat. En dan komt daar dan weer tegen en denk je, ja, mooi. Maar waar komt die belangstelling dan voor die vikingen? Ja, eigenlijk als Lies bandje al. En dat groeit en het is de connectie met de vaffa's. Eigenlijk, de vielste connectie. En als dan daar bent en dus just al die dingen, dan groeit dat alleen nog maar. Waardoor je dan zelf ook aan het reenact bent. En dat beleeft echt die verhaal eigenlijk van toen. Dus dat is super. Geweldig. Ik wil nog even aan naar Ian, waar het bij Redbad in het Iepenluchtspel zitten. Ja, daar ren ik nog even een stukje verder. Ik meng me even lekker tussen de vikingen. Want Redbad is natuurlijk net helemaal viking. Wat heeft hij ermee te maken? Heel breed. Het gaat natuurlijk wel hoe de laatste koning, heidense koning van Friesland, die op een gegeven moment in die twastrijd komt van het christendom komt. Wat geeft er mij aan? Hij wil de binding met mij, maar hij wil zijn eigen vaas, hij wil zijn eigen geschiedenis direct met mij verwerpen. Prachtig schroewerk van Willem Schoorstra. Zo ben ik in het stuk kwam. De band Balders Droom, maar zongt er een hele prutte hoe. Dus zo ben we eigenlijk wel een beetje in de kunde kwamen met Redbad. Oké, interessant. Ik ben nog even benieuwd waar we er nog meer mee naar het museum. Daar aan tafel, ik nog, hier op het groen, ik nog mee naar het museum. Ja, waarom zou je iedereen onreden om naar het museum te gaan? Omdat het toch wel een stukje van die van vroeger weer romsjust. Ik zei van mezelf, ik weet dat ik van de Friesen van de Vikingen of wel wat afstam. Dat heb ik voor mezelf ook altijd wel weten. En ik denk dat van protomeesken wel inderdaad wel een eye-opener is om te zien van wat er inderdaad werkt dat je wij komt. En dat inderdaad echt vol dat stukje geschiedenis, wat inderdaad op squallen ik wel ontbreekt, dat er wel meer over verteld wordt. En hoe uniek weer het nou om zo op een tentoonstelling die helemaal aan het Iepen wist is, om daar nou te zien? Ik vond dat een heerlijkheid. Gewoon van de samensteller zelf het wat krijgen van hoe dol enthousiast dat ze er in stier van wat voor mooie iets wat ze van maken hadden. Nou ja, in dat geval is heel veel dank aan het Fries Museum natuurlijk dat even mocht. Daar heb ik een heel hard applaus voor. En natuurlijk voor alle bezoekers die in het filmpje te zien winnen. Dank je wel. Amarens. Ja, nou, met al die wilde man die we hier zien, konden we net oors als muziek daarbij uitziekje wat bij past. Ik man uit uw meest noordelijke stad, Dokkum, de man van Otmaron. Applaus.
Vikingen! Ja, dankjewel man van Admoran. En ik heb ook een cd hier van hun. Dus die is gloednij en te krijgen. Admoran, aanstellen we ze nog even weer. Ja, je bent veilig binnenkwam, het Rijn boeten, maar je bent er toch. Oh ja, en je hebt een microfoon zelf, dus dan ga ik hier zitten. Ja. Floris en Felix. Ja. Viking Experience, waarom? Oh, dat is
We waren aan het studeren. We waren de vrijschool Pabo aan het doen en we zaten in ons laatste jaar. We waren vooral heel veel binnen onze scriptie aan het schrijven en heel bleek aan het worden en heel dik aan het worden. En we hadden afgesproken, als de scriptie is ingeleverd, gaan wij vikingen. En het vikingen was eigenlijk toen dat we een tent achter in het weiland hadden staan. Ja. En we hadden vikingeten gekocht, zover dat mogelijk was bij lokale boertjes en zo. Wat hier hem kocht? Ja, wat was het allemaal? Ja, Bieten of zo. ja bieten. Of viking eten? Viking eten, ja. Oh, oké. Bieten. En ja, toen was dus het plan van we gaan zoveel mogelijk vikingachtig doen in ieder geval. Ja. En Nou, wat het worden is, dat vikingachtig doen, daar hebben we een filmpje van. Daar zullen we nog even naar. Vikingachtig doen, mensen. dit is onze vuurplek. Hier wordt over het algemeen met de hele groep gegeten en gekookt. Hier wordt gezeten, hier worden verhalen verteld. Dit is de kruidentuin. Felix is nu kruiden aan het plukken. Hij plukt nu munt voor muntthee. Ik ben dus eigenlijk constant bezig hier met nuttige dingen. Je kan niet onnuttig zijn voor de tv of achter je computer. Je bent gewoon met hele basale dingen bezig en dat is fijn. Wat ik nu aan het maken ben is een vikingbroodje. Eigenlijk is alles wat we hier maken is natuurlijk viking, want we zijn een vikingkamp. Dus we hebben opgezocht wat vikingen aten en we hadden dus een tent, we hadden een vuur en we hadden eten wat klaargemaakt moest worden. En toen, toen hadden we geen pan. Dus toen was het eerste wat we moesten doen, we moesten dus een pan gaan maken. We kregen zo'n setje met spulletjes die we steeds mooier gingen maken en we gingen mesjes smeden. En, ja, er kwam ook wel een soort van bewustzijn van oh ja, de wegwerpmaatschappij. Als je dus naar de Smullers gaat en daar krijg je een lepeltje, die is ook gemaakt, maar die mik je zomaar weg. Terwijl het lepeltje wat je hier maakt of het mesje, dat is echt ja, een superbelangrijk lepeltje ineens. Je kan niet een gasfornuis makkelijk aanzetten en snel je eten maken. Je bent ook heel erg bewust bezig met, oh ja, ik ben nu eten aan het maken en ik ben nu vuur aan het maken. Je kan niet zomaar hier een schakelaar omzetten en er is licht. Je moet er gewoon wat voor doen en dan wordt zeg maar, wel de vraag ineens heel anders van wat is nou echt belangrijk, zeg maar. Wat nou? Ja, en als nou een antwoord ja maakt op die vraag, wat is nou echt belangrijk? Is dat dan nou heel oors? Ja, het gaat niet zozeer om materiële dingen. Het is meer dan, ja, wat is belangrijk? Vraag van wat wil ik bijvoorbeeld in mezelf ontwikkelen? Hoe wil ik verder met mezelf? Waar loop ik tegenaan? Wat wil ik omvormen? Waar ben ik bereid voor offers te brengen? Op welk moment moet ik moedig zijn? Wat is de moedige weg in mijn leven? Vlucht ik nu weg voor iets wat ik eigenlijk aan moet gaan? Dat zijn die vragen eigenlijk. Maar er wordt toch een beetje echt wel laken in de sale, hè? Om wat je hem doggen met het vikingbroodje en het viking eten en het vikinglepeltje. Felix, wat vies je daarvan? Wil je het herhalen in het Nederlands? Ja, zeker. Sorry. Nou, je merkte wel dat er een beetje werd gelachen toch om het filmpje en wat jullie doen in het filmpje. En ja, jullie zaten er zelf ook mee om te lachen. Wat vind je daarvan? Van dat er mensen om lachen? Ja, kun je je dat voorstellen? Dat er toch een beetje lacherig om wordt gedaan? Ja, nou ja, ik vind ook niet per se dat we het allemaal heel serieus hoeven te nemen. Maar we doen wel gewoon, wat wij doen, we nemen het zelf wel een soort van serieus. In de zin van, we doen het gewoon. Maar aan de andere kant, het is natuurlijk ook maar gewoon een broodje. Dus ja, wij noemen het dan een vikingbroodje. En dat is ook een beetje een grapje, want het is gewoon een stukje deeg in een pan. Maar zeg maar, Ja, oké. we willen wel mensen daar dan meenemen naar een soort van bewustzijn. Zoals wij het ons kunnen voorstellen dat vikingen bijvoorbeeld vroeger hadden. En, en op die manier wordt het dan een vikingbroodje in plaats van gewoon een boterham met pasta. Ja, precies. Want jullie nemen mensen mee naar deze experience? Ja, we geven weekenden op de zonnefeest, dus met winter, met zomer en daartussenin. En komen mensen een weekend, dan doen we offerrituelen en dan gaan we sowieso smeden, bestek smeden, een mes of een lepel of allebei. En gewoon echt
nou ja, hoe wij dat dan zien, leven zoals vikingen deden. En dan vooral niet heel veel vertellen, maar gewoon vooral heel veel ervaren. Gewoon echt de hele dag hout hakken, de hele dag smeden en doen gewoon. Ja, en Floris, is het nou commercieel een beetje interessant, zo'n Viking Experience? Kun je Eh, hem ervan besteden? Nou, we zijn allebei, nadat we gevikingd hadden, toch ook leraar geworden. Ja, onze prijs, ja, wat we ervoor vragen, we vinden het ook belangrijk dat gewoon iedereen het eigenlijk mee kan maken. En we vinden het ook gewoon heel erg leuk om te doen. En dat staat bij ons wel echt voorop. Wat jouwst van les? Wat geef je voor les? Op de basisschool hier in Leeuwarden, Michaelschool. Ja. En, Felix heeft vandaag afscheid genomen. Oh, waarom? Ja, omdat ik ga verhuizen naar Leiden. Ah. Maar we gaan wel door hoor. Gewoon 1 keer per maand kom ik weer terug naar het noorden. Ja. Ja. Ja, want je hebt een extra krek bij de mensen die bij de uitstalling West hier. Of ik ga het even in het Nederlands doen, sorry, anders versta jij me niet. We horen net ook van de mensen die bij de tentoonstelling zijn geweest dat het zit voor een groot stuk in identiteit en gevoel, dat Viking zijn. Is dat voor jullie ook zo? Dat je je geschiedenis, je eigen geschiedenis daar voelt? Ja, ik weet niet hoe dat voor Felix is eigenlijk. Ik voel me er wel enigszins mee verbonden, ja. Of enigszins, ja. Ik vind het gewoon een hele mooie cultuur waar ik me wel bij kan aansluiten, zeg maar. Ja. Je voelt je er wel bij verbonden? Ja. Ja. Ja, voor mij is het niet per se alleen viking zijn, maar gewoon leven in de vroege middeleeuwen heeft me altijd wel getrokken, ja. Ja. Maar ook omdat je je daar mee verbonden voelt, met je eigen identiteit. Ja, ik kom zelf uit Gelderland, dus dat is wel niet echt vikingachtig natuurlijk, maar die hadden wel... Ja, sorry. Maar ja, die hadden ook vroege middeleeuwen en ja, ik ging vaak bij mijn open oom in Eindhoven, heb je zo'n archeologisch dorp. Nou, ik heb daar altijd wel een soort van gevoel van, ja, hier ben ik ook wel thuis, weet je wel. Ja. Niet alleen in de stad. Ja. En wat mij nog opvoel onder het filmpje, dus zij is, wij zijn hier alleen nog nuttig bezig. Is dat ik uitlezen? Ja, nee, kijk. Nuttig bezig in de zin van, als je wat gaat doen, dan ben je wel bezig gewoon met zorgen dat het vuur aanstaat. Je bent bezig met het koken. Ja, inderdaad, je zit soms ook te ouwe hoeren om een vuur en zo. Maar ja, ik heb daar nog over nagedacht. Ik dacht, deze vraag gaat vast ook komen. Ja, nee, vast niet alles wat je doet is nuttig, maar het is wel op een hele andere manier, zeg maar. Je bent ook, als je om het vuur zit met elkaar, ben je met elkaar bezig. En ja, het ding is gewoon dat je dan niet achter je computer zit weg te rotten of achter de tv, zeg maar. Je bent, ja. En hoort hij er dan nog echt mee dwaande hoe het feitelijk onttak hier bij de Vikingen? Of is het meer het gevoel, weet je hem zelf uitringen je aan? Nou, we hebben afgelopen half jaar een longhouse gebouwd. En daar hebben we wel zoveel mogelijk, zeg maar, gedaan op de manier waarop wij dachten dat de Vikingen dat deden. Ja. Wat wou ik nou eens zeggen? Ik wou iets heel slims zeggen. Maar ik ben het even kwijt. Nou ja, wat we eigenlijk vooral wilden doen was gewoon zoveel mogelijk dingen uit dichtbij je natuur halen. Dus we hebben zelf de bomen gekapt en zelf al dat leem, nou oké, we hebben niet zelf uit de grond gegaan, maar we hebben wel zelf gestampt. En nou ja, we hebben gewoon geprobeerd om echt te ervaren van, joh, hoeveel werk is dat nou eigenlijk om zo'n huis op die manier te bouwen. Ja, we hebben gewoon slotbouten gebruikt, we hebben iemand gevraagd om met een dikke grijper gewoon een kuub leem voor ons uit de grond te trekken, maar als we nog dat huis wilden hebben, ik denk wel 50 mensen aan meegeholpen, allemaal vrienden en familie, kennissen en zo. En het is zoveel werk. Ja. En, mooi. Nou ja. Ja? Ja, dat zeg maar... wat? Oh. Nou, geen spul krijgen, jongens, hè? Dat is dus wat we ook wel proberen een soort van mee te geven tijdens onze experience, zeg maar. Wat ik ook zeg over het lepeltje. Je gaat wel, als je een smidsvuur aanmaakt, zien hoeveel kolen je verstookt en hoeveel moeite je erin moet steken om de hamer op en neer te laten gaan en het ijzer om te vormen. En natuurlijk hebben we nu machines daarvoor en grote fabrieken, maar tegelijkertijd gaat er wel een heleboel energie in zitten. En dat is wel een bewustzijn wat je bij ons dus wel eventjes terug kan krijgen. Net zoals een mooie les van de verspilling van de maatschappij van Jorrit. Ja, net als dat je je licht aandoet. Ja, bij ons moet je dus inderdaad een vuur aan gaan maken. Maar ergens in Nederland staat ook wel een kolencentrale of een andere centrale dat voor jou te doen. Ja, dat is een mooie les. Hey, ik ben nog naar één ding benijd. Die horen, is dat ook echt Vikings? Ja, dat is van een koe eigenlijk. Oh ja. Maar kist hem nog even jaren litten? Kun je hem nog laten horen, Felix, de horen? Ja, jawel. Ja. Ik kan je bier wel vast. Ja, even het biertje.
Prachtig. Bedankt. Applaus. Felix en Floris. Ja, dank Maar ja, u dan wel. was erbij die steen. Ja, de tentoonstelling is nu in het Fries Museum. En de meeste mensen denken dan spullen uit de vrachtwagen, lekker leuk neerzetten en klaar is Kees. Maar volgens mij komt er wat meer bij kijken. En daarom hebben we hier Sarah van Kerkvoorde van Studio Louter. Daar mag best even voor geklapt worden. Sarah, zo simpel zit het niet in elkaar. Want je krijgt de opdracht van het Fries Museum, neem ik aan, om zo'n tentoonstelling in te richten. Hoe begin je in vredesnaam aan zoiets? Ja, die vraag kregen we inmiddels al meer dan een jaar geleden. En op het moment dat je begint, heeft het museum al ontzettend veel gedaan. Dus het ontwerpproces begint voor ons eigenlijk met de briefing. En daar staan een paar dingen in die dus al heel veel tijd hebben gekost om uit te zoeken. En het voornaamste punt bij een tentoonstelling is dat je een punt hebt wat je wil maken. Een verhaal wat je wil vertellen. En in dit geval was dat heel duidelijk. Dat was, wij deelden een Noordzeecultuur met de Scandinaviërs. En we deelden niet alleen de leuke dingen, maar ook de piraterij was iets wat Friesen ook deden. Dus ook wij gingen op viking. Dat boeide ons heel erg. Dat wisten wij ook nog niet per se. Ook al zijn we met een heleboel historici. Dat was toch boeiend nieuws. Dus nou, daar gingen we eigenlijk al aan. Dan heb je natuurlijk ook nog een heleboel praktische dingen. Zoals de zalen waar het komt. Daar zit je min of meer aan vast. Die kennen we al van Madarari. Die hebben we hiervoor ontworpen. En je hebt de objecten. En soms is dat heel makkelijk. Als je 18e-eeuwse schilderkunst hebt, dan heb je 18e-eeuwse schilderijen. Dat is heel evident. Alleen het was nu best wel een ander verhaal. Omdat natuurlijk, het is lang geleden. Het is 1000 jaar geleden of meer. En de objecten zijn klein, heel oud. Zien er vaak nog steeds prachtig uit. Die zilverschatten lijken nieuw. Maar ze hebben wel context nodig om ze te begrijpen. En het laatste wat we van het museum meekregen was een idee van de sfeer die zij voor ogen hadden. En zij willen geen Wiki de Viking. Hoe leuk dat ook is. Maar de vraag was echt, maak een hoogwaardige, volwassen tentoonstelling over de vikingen. Ja, en dat staat dus in zo'n briefing, neem ik aan? Ja. En dan? Want dan begin je daaraan en dan heb je dat gelezen en heb je onderzoek gedaan. Wat gebeurt er dan? Wat wij eigenlijk altijd doen is dat we op zoek gaan naar de kern van het verhaal en kijken waarom boeit dit nou? Waarom is dit een boeiend onderwerp? En het leuke vind ik dat de vikingen echt heel erg boeiend zijn. We kijken nog steeds ontzettend veel vikingseries. Er is gewoon iets ontzettend intrigerends aan de vikingen. En dat heeft heel erg te maken met hun woestheid. En het compromisloze daaraan eigenlijk. En het is eigenlijk heel opvallend dat wij ons zo aangetrokken voelen tot een cultuur die, piraterij. Dus verkrachtingen, moorden, mensen tot slaaf maken. Als je dat nu doet, dan is dat niet oké. Maar het is 1000 jaar geleden en ergens vinden we het heel vet. Ergens vind ik ook, als ik dan bijvoorbeeld The Last Kingdom kijk, en dan gaan ze zo heel hard op elkaar inhakken. En dan denk ik, ja! Dus ergens is er iets in ons wat dat heel erg aantrekkelijk vindt. Is dat niet ook een beetje het punt wat je dan wil maken? Nou ja, inderdaad, die aantrekkingskracht van de vikingen, die voelen wij. Die voelden ze toen ook, want de Friesen gingen ook op viking. En van daaruit zijn we gaan zoeken naar hoe vertel je dat nou? Want als je zegt het is een woeste Scandinaviër, wat dus ook niet klopt, maar dan plaats je het ook heel erg buiten jezelf en je maakt het heel erg een romantisch iets en dat is het niet per se. En zo kwamen we op een analogie, een verhaal wat al bestaat. En dat is Heart of Darkness. Dat is een boek van 100 jaar oud. En dat gaat over een man, of eigenlijk een hele groep mannen, die trekken de Congo-stroom op. Want ze weten dat aan het einde van de rivier zit een man die bekend staat om zijn wreedheid. Ze gaan er naartoe met hele mooie idealen. En hoe dieper ze eigenlijk de rimboe ingaan, hoe meer zij zelf ook hun beschaving verliezen. En op het moment dat ze er aankomen, is eigenlijk de grens tussen de woesteling en hunzelf zijn ze kwijt. En dat is ook verfilmd als Apocalypse Now. Dat is veel bekender. Dat is de oorlogsfilm in 1978 over Vietnam. En eigenlijk die ernst ervan, die wilden we in de tentoonstelling leggen. En dat is natuurlijk alleen nog maar een idee, maar als je dan de volgende afbeelding is, oh, dat is de kernzin.
Nou ja, ook heel mooi dat we die nog even mee kunnen lezen. Tekst op televisie werkt altijd goed. Ik denk dat we door kunnen naar de volgende. En dat is de plattegrond. Daar zit ook heel veel tekst in, maar daarin zie je eigenlijk hoe je als bezoeker de tentoonstelling doormaakt. Dus je begint met het vertrouwde beeld, namelijk wij waren slachtoffer van de vikingen die ons overvielen. Dat is links onderin. Ik praat er ook doorheen hoor, dus je hoeft het niet te snappen. En daarna gaan we eigenlijk naar het nieuwe inzicht dat wij heel erg verbonden waren met hun. Dus je krijgt allerlei leuke zalen over handel en over alle dingen die onze culturen deelden. En net op het moment dat je denkt, nou, eigenlijk best wel leuk, kom je bij een hele cruciale wetstekst waar Oepele geloof ik ook nog over gaat vertellen. En daar staat in, Friezen die meegingen op vikingen, even in de notendop, als ze dat onder dwang deden, dan werden ze niet veroordeeld. En dat suggereert dus dat mensen vrijwillig meegingen. En dan ontdek je, ja, dit is een enorme spoiler voor de mensen die nog gaan, maar dan ontdek je, we delen ook het slechte met elkaar. En dan hebben we uiteindelijk, kom je in zaal 6 en dan sta je midden in de plunder, maar je weet niet meer bij wie je nou hoort. En je weet ook niet zo goed bij wie je nou wilt horen. En dat is eigenlijk de intentie die wij hadden. Is dat eigenlijk niet ook heel erg actueel? Ja, ik denk het is niet voor niks dat daar in 1978 gewoon een film over 1978 over gemaakt is. En ik denk dat iedereen wel een soort van wreedheid in zichzelf heeft. En daarom vond ik het ook heel boeiend wat net gezegd werd. Dat het je ook nadoet denken over je keuzes nu. Van wat moet ik kiezen en wat is belangrijk. Wat vind jij nou zelf het allermooiste wat je hebt ontworpen? Of hoe het is uitgelicht of hoe het staat? Nou, ik was er net. Ik was er ook eerder, maar nu was het best wel ver al. We hebben gewerkt met... We hebben de zee erin gebracht in hele grote projecties. Dus die zie je de hele tijd. Dus die Noordzeecultuur die is heel erg aanwezig. Dat was heel vet om te zien. Dat je de hele tijd hoort en ziet. En we werken met... We hebben verkoold hout gebruikt om juist die hele verwoestende kant van de vikingen te laten zien. En dat, dit is dan dus de materiaalkeuze. En dat doe je ook even tussendoor, maar dat doe je dus met een soort moodboard? Ja, hier stond nog allemaal tekst overheen. Dat heb ik eruit gehaald. Ja, dit is eigenlijk een moodboard van de materialen. En dat is uiteindelijk dus ook wat je ziet op zaal. En de eerste zaal waar je dat ziet is... Zaal 2, nog een spoiler. Het is voor jullie heel abstract, maar je komt hem vrij snel tegen. En daar is van alles is prachtig uitgelicht. En ik kwam daar vandaag en ik zag dus ook de objecten erin. Dat zie je eigenlijk voor het eerst bij elkaar. En ik vond het zo vijandig en zo agressief en echt beklemmend. En toen dacht ik, nou ja, het is wel gelukt. De puzzel kwam bij elkaar. Ja. Dat moet toch echt wel een heel vet gevoel zijn? Ja, dat is wel heel bijzonder, ja. Kortom, gaat dat zien? Ja, dat zou ik wel doen. Ook al weet je nu al een heleboel. Probeer zo onbevangen mogelijk er naartoe te gaan. Ja. Dankjewel, Sarah. Een hele hard applaus. En wij gaan even kijken naar een filmpje van ROC Friese Poort. En dan ondertussen ga ik die kant op. Jullie mogen daar kijken. We zijn hier in de loods in Sneek. We zijn hier bezig met het bouwen van het vikingschip. De kiel hebben we al liggen. En morgen hebben we dan een workshop. My name is Søren. At the Viking Ship Museum in Roskilde, I'm a boat builder. I was here in Snake today to have a talk about the technology of building Viking ships. Told the students about this Viking Age technology, and I told them about the craftsmanship of boat building, and I hope they were inspired to get on with learning to build wooden boats. Mijn liefde en passie ligt in het hout, en vooral in de houten scheepsbouw. Ambachtelijk vak leren, dat vind ik gewoon mooi. Vervolgstappen. Vanaf hier is het uitlijnen van gang 5. Gang 6 gaan we uittekenen, uitzagen, schaven om het vikingschip heen zetten. En dan schiet het echt op.
De bouw gaat het tot nu toe goed. Je kan het zien, er staat een schip en we zijn bijna klaar. Ik ben momenteel bezig met laag teer aanbrengen op het schip. Dat is voor het conserveren van het schip als het schip uiteindelijk te water gaat. Het moeilijkste tot nu toe is dat wij het schip in 3 delen het museum in moeten doen. En het is wel moeilijk om te kijken van, oh, waar moet ik nu wel klinken en waar moet ik niet klinken. En waar moet ik die plank laten oversteken en waar moet ik die afzagen. Dat zijn gewoon dingetjes, daar loop ik tegenaan. Ja, nou, ze zijn hier. Applaus. De scheepsbouwers van het Vikingschip. Ze schuiven allemaal al een beetje naar achteren. Ik hoorde net een beetje gemurmeld toen er werd gezegd 10 studenten. Waren het er wat meer? Nee. Nou, nee, het waren er eigenlijk minder. Met z'n hoeveel waren jullie? Nou, ongeveer 5. En jullie hebben met z'n 5 dus dat hele schip in elkaar getimmerd. Het schip moet zeewaardig zijn. Is dat het nu? Nu niet, maar uiteindelijk moet het wel zeewaardig worden, ja. En wat is het plan er dan mee? Te gaan varen. Waar naartoe? Specifiek of ga je hem gewoon te water leggen en dan is het goed? Ja, ik weet niet precies wat ze ermee willen, maar dat is van het Friese Poort. Ik zie hier iemand knikken. Wat gaat er met het schip gebeuren als hij uit de tentoonstelling komt? Nou, daar wil ik wel wat over vertellen inderdaad. We hopen natuurlijk het schip varender te maken en we willen het graag breed inzetten. We willen op Friese Poort ook graag doen aan brede vorming. En dan denken we aan bijvoorbeeld het Prinses Maxima Centrum. Dat organiseert zomerkampen op de Veenhoop. En wat zou het toch mooi zijn dat we met het vikingschip daar voor de wal liggen. Dat die kinderen mee kunnen, verkleed als vikinger, een rondje over het meer te varen. Een mooie speurtocht te doen. Ja, dat zou natuurlijk fantastisch zijn. Dat zou er heel mooi uitzien. En we hebben natuurlijk Sail Amsterdam volgend jaar. Dus wat zou dat ook fantastisch zijn dat wij in de parade mee kunnen varen van IJmuiden naar Amsterdam. Wat moet er nog gebeuren om dat schip, als het uit de tentoonstelling komt, waterklaar te maken? Nou, er moet in ieder geval een mooie mast op. Want op dit moment staat er een noodmast op. En een zeil natuurlijk. En hij moet verder nog... de gangen moeten nog mooi netjes afgewerkt worden. Ja, want dat is wel even een speciaal verhaal. Dat moest even speciaal benoemd worden ook. Jij komt speciaal uit Delft hier studeren op deze opleiding. Wat maakt deze opleiding zo speciaal dat jij hier naartoe komt? Nou, dit is de enige opleiding in heel Nederland die scheeps- en jachtbouw doet op mbo-niveau. En daarvoor kom ik dan hierheen, omdat het niet anders kan. En voldoet het aan de verwachtingen? Laat ik het dan even anders vragen. Wat zei je? Voldoet het aan wat je verwacht had? Ja, zeker. De werf is hartstikke mooi en je kan hartstikke veel leren. En nu zo'n project erbij, dat is natuurlijk extra mooi. Waar ligt de werf? In Sneek. Oké. Ik ben wel even benieuwd. Ik wil even naar de andere kant. Even kruip door, sluip door. Want ik ben wel even benieuwd. Ik begreep dat u oud-docent bent. Nee, ik ben geen oud-docent. Ik ben van... Of zal ik maar gewoon Fries praten? Maar Jerk, ja, prima. Dan moet de meesten het maar verstaan. Ik ben van jongs af aan ben ik scootmaker geweest. Van mijn 16e jaar oud, nou, jute daar heb ik in zijn houten schepen zitten. En dat is een prachtig vak. Ik ben maaien vorig jaar ook benaderd door mensen van Friese Poort om de bouw van een vikingschip te begeleiden. Dus toch een beetje docent? Nou, als je het zou nemen willen, oké. Goed. Goed. Maar nee, scootmaker. En een vikingschip hier ik nog net maken. Al een heel soort andere dingen, maar dit liep mij wel wat.
Ik ben voor het eerst met vikingen in aanraking kwam in Canada op de legere squallen. Ik ben een jongetje van hier, 12, denk ik. En toen leerden we daar dat Eric the Red en Leif Erikson, die zeilden over de Atlantische Oceaan via IJsland en Groenland naar Amerika. Later heb ik een boek gelezen, dat heette Rode Arm. Een prachtige roman over de vikingtijd. Schreeuwt toch een Bengtson, een Scandinaviër, ik weet niet of het een Noor of een Zweed of een Deen was had. Maakt het niks uit, maar een schitterend boek. Noot ik dus met dat schip, met die leerlingen onder het bouwen weer. Toen dacht ik, wat had die vikingen toch geweldige zeelui west, dat ze mij sokken, lietse, nuttendapjes, Hielendal naar Amerika varen dwasten. Prachtig. En nu mocht ik dus meedoen aan de bouw van zo'n schip voor het Fries Museum. Vergt dat nog een speciale techniek? Ach, een schip is een schip. En dan je een Friese jachtbouwer kennen, of een schouw, of een Vallenhoofdse bal, dan kan je misschien ook wel een vikingschip bouwen. Nou, dat is heel duidelijk. Dat voelde dus al woord daar. Ja, voel het daar? Nee, het voelt net daar. Het voelt net daar, want het schip moest dus gebouwd worden met leerlingen die het in wezen weinig of niks weten. Maar er stond wel een deadline op. 23 september moest dat ding in het Fries Museum staan. Nou, in maart begin je te praten. In oktober daaromvolgend kan je misschien suntjes los. En in februari daaromvolgend konden we echt los. Dus we hebben in heel krappe tijd met deze jongens en die jonge dame daar, hebben wij dat schip in de slijn. En dat vind ik voor haar een hele prestatie. Een prestatie van formaat. Jongens, dankjewel dat je me wijzen woon. Eens even Sjen. Ja, wij gaan naar de muziek. Waar ik nog een heel groot applaus in weer als ze mooi het klappen. Maar nog even een heel groot applaus voor de man van Admoran.
fucking clear! Squat your muddy horns, picking a crop! Are you ready? Are you ready? Dankjewel! Ja, Ad Moran, fantastisch jongens. Hartstikke bedankt voor je optreden en een heel soort succes met die cd. Paste er toch echt geweldig bij, deze muziek. Marianne, bij waar is je sto? Ja, ik sta aan deze kant inmiddels weer. Ik sta naast Oebele Fries. En jou mag je even vertellen, wat doe je precies? Nou, eigenlijk doe ik net zo volle meer, want ik ben mijn pensioen. Maar wat ga je altijd doen? Eigenlijk hoor ik niet met het dwaan. Ja, maar jou hebben wel iets bijzonders Ja, ik heb wel doen. wat in. Ik ga schoflang met dwaan houden in Grijns, met Oud-Fries. In Grijns met Oud-Fries? Als docent. Oh. Bij het Fries Instituut van de Universiteit van Grijns. Ja, en jou hebben daaraan iets heel bijzonders doen. Want jou hebben de tekst insprutsen bij de expositie van de Vikingen hier in het Fries Museum. Ja. Nou, dat wie een liedje mooi te verzeld. Even een stukje Oud-Fries inspreken. Als ze in vrije dat doch me dat verzeld. Ja, want er zijn net zoveel mensen meer die dit spreken, toch? Oud-Fries bedoel je? Nou, Ja. nee, die ben ik nog net zo vaak tjenka. Nee. Hoeveel denk je dat er nog binnen? Ja, nou, in principe net in je. Behalve jou. Tja, dat Fries, dat is het Fries dat sprutsen waard in Friesland zat tussen, nou, laten we zeggen, al 100 en 1500. Nou ja, mensen die tijd, die rennen je net meer om vanzelf. Dus het bestaat alleen nog maar op schrift? Het staat alleen maar op schrift. Maar als je er is wel eens een enkele aparte links hebben we dan maar zeggen, die bezieken dat een beetje nij te doen. En dat die aparte lingen ja ik dus. Ah, nou. Maar jou gaan iets voordragen, want we zijn natuurlijk hartstikke benieuwd nou hoe dat klinkt. Zou je een stukje voordragen willen? Ja, wist wel. Ik zal mijn best doen. En wat is het voor tekst? Nou, als je, wat er in het Oud-Fries op papier staat, op schrift stelt, is hoe de Noormannen, hoe de Vikingen. Dat is net een hele protte, maar er is wel wat. En dat vinden we waarom in Oud-Frieske rechtsteksten, in wetsteksten, kan je wel zeggen. Die binnen net uit de tijd dat de Noormannen in Friesland te houden, maar die binnen in krijgt wat lettertijd opschrijven. Maar de jou is wel een idee van hoe zeggen de mensen een schofje letter nog onzien die Noorman. En dan toch wel blikken dat ze eigenlijk in lettertijd nog altijd diep onder de indruk wien van wat de Noorman jaren onrecht had. Nou, we zijn heel benieuwd. We gaan even naar jou luisteren. Ja, zijn we los? Ja, we gaan los. Een Ja. heel groot applaus voor Oebele Fries. Dank u wel. Nou, hier komt het. Jefter Northman komast. Aan een man hen dat aan boenden tot de skippen brengt. Aan hij mis hem aan in zijn eigen landen toe in de thorpen komt. Aan hij der hoes barnt. Aan de wief aan neder neemt. Aan de man slijt. En de gewetsa hij to evela dicht. Jef hij daarna ontvlucht. Jef dat lezet werd. Zo stand hij aan luid worpen naar ware. En onder bonnen naar thingen. Ontspreekt maar hem toe, dat hij alle evela deen hebben. Zo jecht hij des. En kwees, hij hebben al zadeen. En in de zoor, der neemt boot onbejewa. En ook naar de frezevellen. Gewand, hij dede daar gwielen, als zag hij een skalk was. Die skalk skolde dwaan, als ze hem zijn hera baat. Vroeg des liefes willa. Dit klonk
heel erg mooi. En ik vond een beetje Scandinavisch, wat wel wat logisch is natuurlijk. Maar wat stoen je nou? Ja, nou ja, dit is gewoon Fries dus. Ja, maar... ja, gewoon Fries. Uit wat jij er ziet. Uit wat jij er ziet. Maar wat is een beetje een Notietse vertaling? Ja, nou, ik zat nog net helemaal vertalen, net oerzetten, maar ik kan het wel even geervetje nou, waar gaat het nou over? Nou, het gaat over het geval dat een man uit Friesland, een Fries, dat hij meegenomen is terug de Vikingen. En dan mij haar op raaftochten gaat. En ja, dat kan voorkomen, dat ze dwong binnen om mij te dwaan. En alle misdieren, alle evela deden, alle duivelske dieren die de Noorman doen, als ze daar om mij deden. Dan kan het voorkomen dat zo'n man kans heeft om uit te naaien. Of hij wordt vrijkocht. En hij komt waarom in Friesland. Hij is waarom in Friesland. Dan moet er verschijnen, zoals staat hier in deze wetstekst, dan moet er verschijnen voor het gerucht van het volk. De volksrechtbank, het ding. Ja, en dan wordt hem verhouden van, du hast alle duivelske dieren bedreven. Maar de Noorman, ik hier in uw eigen land. En wat dacht die man dan? Hij houdt het ta. Hij zei, ik heb het dien. Ik heb het dien. En dan, en dat is eens heel verrassend en heel bijzonder, dan krijgt er dan een zware straf. Wordt hem de kop afslaan. Wordt er versoept in de zoute zee. Zodat ze niet te graag waar mochten. Nee, niet van het alles. Het wordt hem, hij hoeft, zo staat het er letterlijk, hij hoeft geen boete te betalen. Hij hoeft ook geen vredegeld te betalen. Dat weer nog een soort extra boete, zeg maar, het vredegeld. Want, en dan komt het, hij had dat dien onder dwang. Hij had het dien omdat er een skalk was, dit er letterlijk. Een skalk, dat is, nou we kennen het van zeggen, een onvrije, een slaaf. Hij werd onvrij door het dier. Hij werd gedwongen om dit te doen. Want een slaaf, een skalk, die moet doen wat hem zijn wordt. Want anders kost het hem zijn eigen kop. Oebele Fries, dank je wel. Graag gedaan. Heel interessant dat die wetteksten er nog binnen. Dat is toch maar mooi. Intussen is hier weer aangeschoten de conservator Diana Spiekhout. Applaus voor Diana. Nou, we zijn een heel eind verder. We gaan een heel soort leerd ook al. Ja. En wat mij opvalt is dat ja, wij vielen us als Friesen toch blijkbaar heel wat verboen met die vikingen. Hè? Wie is een paar mensen die zeggen, ja, dat is de skiertnis, daar viel ik wat bij, Ja. dat jet bij mij. Wat is dat? Nou, ik vind het heel mooi dat mensen dat zeggen. En ik vond het ook heel mooi dat volgens mij de dame met die prachtige tatoeage zei van, ja, we horen eigenlijk zo weinig over de regiogeschiedenis op de scholen. Wat ik persoonlijk ook heel jammer vind, want ja, daar komt de bewustwording juist vandaan voor, al op jonge leeftijd voor de geschiedenis. Maar ja, het is natuurlijk wel prachtig dat je die verbondenheid dus voelt met, nou ja, toch hetgene wat hier ooit is geweest. En dat is niet zo vreemd, want als we naar de vroege middeleeuwen kijken, 6e, 7e en 8e eeuw, dan zien we dat de landen rondom de Noordzee heel erg met elkaar verbonden zijn. Niet alleen dat ze handel met elkaar drijven, maar ze wisselen ook ideeën uit over geloof. Dus wij geloofden hier in Frisia, wat toen trouwens uitstrekte van ja, de Zwin in België tot aan de Wezer in Duitsland. Dus het hele kustgebied, dat noemde je toen Frisia, dat was veel groter. Nou ja, daarin was men ook in eerste instantie gewoon heidens. En had men ook zelfs een soort ja, vergelijkbare organisatie als de andere kustgebieden langs de Noordzee. Dus aan de Britse eilanden en de Scandinavië. En op een gegeven moment kwam hier het christendom. Dat zijpelde langzaam door. De Friesen die werden niet in één keer gekerst. En dat duurde juist door de Noorman-invallen. Duurde dat veel langer. Maar ja, dan op een gegeven moment verdwijnt wel iets meer die oriëntatie naar het noorden toe. Maar ja, tot die tijd blijft die verbondenheid wel bestaan. Dus in die zin is het helemaal niet zo vreemd dat de mensen dat voelen. Dus wij kinderen eigenlijk wel u een beetje viking mij vielen. Nou, als je natuurlijk viking als een piraat definieert, als we het historische begrip gebruiken, dan kan iedereen, bij wijze van spreken iemand uit Timbuktu, kan viking worden. Ja. Maar als je het even heel logisch bekijkt, nou, de eerste echte vikingen, de piraten die de grote golf voor aanvallen zorgden, die kwamen wel uit Scandinavië. Ja, en het is natuurlijk dan niet heel erg vreemd dat dan ook Friese in die zin
ook op een gegeven moment gingen aanschuiven. Want er was al heel veel contact, er werden al heel veel ideeën uitgewisseld. Dus dat is het een kleine stap verder dat je dus ook je misschien wel bij zo'n piratenbende aan gaat sluiten. Hast du eens een idee waarom dat onderwijs er zo weinig is? Nou, dat vraag ik mij altijd heel erg af. Ik ken het ook niet van mijn basisschool. En ik denk dat toch dat we daar naar misschien het onderwijs of de politiek moeten kijken. Ja. Regiogeschiedenis kent in Nederland gewoon heel weinig aandacht. En vooral de middeleeuwen, die worden altijd weggeduwd. Ik denk dat heel veel mensen, hier zitten gelukkig veel geïnteresseerden in de zaal, maar ik denk dat heel veel mensen, als je op straat gaat vragen hoe waren de middeleeuwen, dat ze eigenlijk helemaal geen beeld daarbij kunnen vormen. Ik vind dat echt heel erg jammer. En ik hoop dat toch ook met deze tentoonstelling dat wij iets aan die beeldvorming kunnen bijdragen. En ook wat echt is en wat nou gewoon mythes zijn die ooit de wereld is aangekomen. Zoals de vikingen met de helmen met horens, wat natuurlijk helemaal fout is. Ja. Maar dat weten veel mensen hier gelukkig wel aan de zaal. Maar dat soort mythes, dat blijft wel een soort van voortleven. En daarom is juist goed onderwijs, al op de basisschool, en dat doen we bij het museum natuurlijk met educatie al heel erg, dat we kinderen meenemen naar die tentoonstellingen om dat te laten zien. Ja. Proberen we dat natuurlijk toch een beetje ook aan bij te dragen aan die beeldvorming. Wat zullen wij nou in de Joodijske Frieske maatschappij waarom van die skiëtnis, van die vikingskiëtnis? Zien we nu nog iets terug in onze huidige maatschappij van die vikinggeschiedenis? Nou, misschien niet direct. Als je zo heel concreet kijkt van hoe we nu zijn. Het is niet dat we plaatsnamen hebben of zo die nog Scandinavische invloeden hebben. Het zit vooral echt in die geschreven bronnen zoals Oele dat net voorlas. Maar ook in de artefacten die je archeologisch gezien terugvindt. Waarin je dat vooral ziet. En daarmee moet ik ook zeggen, als we nu naar het landschap kijken zoals het er nu bij ligt, zijn we gewend dat we van Dokkum zo op de A7 of zo kunnen knallen richting het westen. Maar dat kon helemaal niet in de middeleeuwen. Want er lag een dik ket veen tussen het kustland en tussen het binnenland. Dus ook de beleving van die mensen was gewoon heel anders. Het landschap is gewoon niet vergelijkbaar met hoe dat nu is. En dat is ook heel belangrijk voor de beeldvorming over dat verleden. We romantiseren natuurlijk nu wel die viking, ook hier vanavond. Maar dat was ook een gruwelijk stuk geschiedenis. Nou, ik denk wat ik al een paar keer hier hoorde terugkomen, ook bij de gasten, is de verschillende definities waar ik aan het begin van deze uitzending al over had. De moderne definitie waarin viking een soort levensstijl is, dat je het heidendom kan aanhangen. Nou, die wordt nu heel veel gebruikt door mensen die weer opnieuw geïnteresseerd zijn in dingen als het heidendom. Maar ook de oude definitie die gewoon door mensen uit die tijd op schrift is gesteld door Anglo-Saxische mensen. Een viking is daarin gewoon een piraat. En dat is dus de definitie die ik steeds hanteer als ik het over vikingen heb. En als ik het over het heidendom of wat dan ook heb, dan spreek ik over de Scandinaviërs en de cultuur die daarbij hoort. Dus dat is even het definitieverschil. Jullie hebben dus ook een speciaal programma voor basisscholen, om daar nog even op terug te komen. Ja, die kunnen bij jullie terecht voor dat stukje geschiedenis? Er worden posters verstuurd met de interessante sticker. Ga jij ook mee op viking? En er zijn zelfs in de tentoonstelling een speciale kinderlijn. Kinderen kunnen ook dingetjes, opdrachten doen. En ze kunnen helmpjes opkrijgen en zwaarden. Nou, de mensen die gisteren mee waren naar de opening, die hebben al even de wapens, tussen haakjes, kunnen testen. Ja. Dus dan kunnen kinderen ook bijltjes vasthouden en zwaardjes. Dus, En dat schip, ik zag de gasten van gisteravond mochten erin zitten. Mag iedereen in het schip zeker. zitten? Je kunt gewoon het schip in. Dus, en daaromheen zie je dus de projecties en dan zie je ook de mist. En als je in dat schip ziet, dan krijg je echt een beetje het gevoel alsof je zelf misschien ook wel op viking aan het gaan bent. Dus het geeft wel echt een soort met onheilspellende, maar toch zeer interessante, wat Sarah ook net zei, dat misschien zijn we toch stiekem allemaal wel een beetje viking in ons. Mooi. Wat dat betreft ook mooie timing om vlak voor de herfstvakantie te openen. Ja, dat is natuurlijk, dat hopen wij dat mensen natuurlijk komen kijken naar onze tentoonstelling. Dus dat zou fantastisch zijn. Ja, we gaan straks even naar dat prachtige boek wat je bij je hebt. Maar vertel even de feitjes rond de tentoonstelling. Wanneer kunnen we heen? Welke tijden, welke dagen en tot wanneer is het te zien? Nou, vanaf deze zaterdag is de tentoonstelling open voor het publiek. En hij zal staan tot 15 maart 2020. Dus dat is niet een super lange tijd. Maar
als je het wilt zien, ga vooral heen. Dat zou echt heel erg leuk zijn. Wij doen het natuurlijk voor jullie. Dat is uiteindelijk wel het doel van een museum. Ja, mooi. Oké. Je hebt een boek op schoot. Ja, want ik heb een boek mee. Zoals ik al een beetje aangaf, hebben wij inhoudelijk gezien heel veel moeite gedaan om nieuwe data van onderzoekers te verzamelen op een publieksvriendelijke wijze in een boek te presenteren, zodat we een stukje aan de geschiedenis van Friesland kunnen toevoegen. Want zoveel informatie is er op dit moment helemaal niet toegankelijk, zeker niet voor het grote publiek. Nou ja, dit is het boek. Ik zal Kan een ik je beetje, helpen? misschien kun je hem een beetje doorbladeren, dat je gewoon even wat beelden laat zien. Er zitten verschillende artikelen in, ook van wetenschappers. En die landschapsreconstructie die ik al liet zien. Ook natuurlijk mooie aantrekkelijke kaarten van Frisia uit die tijd, van objecten. Ja. En dit exemplaar mag ik vanavond weggeven. Ja, maar we hadden een beetje het ding van, hoe gaan we het nou weggeven? Want er zitten veel mensen in de zaal, gaan we verloten, maar dat is natuurlijk ook niet zo praktisch. Dus we hebben gedacht, dat er zijn mensen verkleed vandaag, dat degene in het mooiste kostuum, of het interessantste kostuum, het kan krijgen. Maar ik keek rond en toen zag ik daar allemaal alweer mensen staan die zo ontzettend fantastisch uitgedost waren. Maar ik moet dus wel een soort van keuze gaan maken. Ja. Dus ik had een beetje gekeken en toen dacht ik van, wat vind ik nou echt heel erg Scandinavisch en kenmerkend voor Scandinavische jurken. En dan staat er een dame vooraan en die heeft een Scandinavische jurk aan, ook met brosjes erbij, met bandjes en kralenkettingen. Dat is ook in de tentoonstelling te zien. En ze heeft ook nog eens een keer een heel mooi vlechtbandpatroon heeft ze om. En toen dacht ik van ik vind dat toch wel heel erg fantastisch. En ik hoop natuurlijk dat de andere mensen zich niet beledigd voelen. Want ik vind ook die andere kostuums super gaaf. Maar ja, ik heb maar 1 boek. Sorry. En ik dacht van dan wil ik het toch aan haar geven. Ja. Bij deze. Ja. Ik zei Suzanne. Ja, prachtig. Ja, ben ik mooi. En van de uitstalling koest ook niks nijs meer leren. Maar misschien dat nou wel slag had, maar dat doet. Ja, wist wel. Ja, er is altijd wat thuis te leren, toch? Mooi, ja. Dat vind ik wel. Hey, we hier het zeker over dat beeld van die vikingen, wel eens wat romantiseerd wordt, met die helmen, met die grote horens erop. Daarvoor geven wij naar Marianne. Ja, dat wordt heel erg romantiseerd, heb ik wel eens jet. En ik sta hier naast Richard en RJ van Cinematig. Cinematig, wat is dat? We organiseren een filmfestival voor een beetje alternatieve films die meestal net in bioscoop te zien binnen. En dat is het eigenlijk wel een beetje. En je hebt iets voor dus mijn naam. En ik denk dat je hem er maar gewoon aan moet. Take it away, Cinematig. Dank jullie wel. Ik ben Richard, dat is Roujette. Dat werd net al gezegd. Ik vind dat wij die prijs hadden moeten winnen van beste kostuum. Maar dat geeft niet. We gaan gewoon door naar de opening van onze spreekbeurt. Daar gaan we. Sorry alvast voor de mensen in de zaal. Dat is... Tere zieltjes, excuus. En we gaan een paar mensen... Sorry alvast. Vikingen! Yay! Een tijdje geleden werden we gebeld door Jacco. Was het Jacco? Jacco. Ja. Met de vraag... we gaan iets over vikingen doen. Kunnen jullie zeggen iets over slechte films met vikingen? Wij nadenken. Slechte films met vikingen. Wij hadden geen idee. Dus ja.
Moeilijke vraag. Dus er sprong niks, zeg maar, gelijk dat ik dacht, dat is echt een slechte film. Dus heel lang nadenken en toen dacht ik, ja, waarom zijn er eigenlijk zo weinig slechte films over vikingen? Ja, vikingen. Nou oké, wat staat er nou inherent aan een viking? Ja, dit is een vraag, een antwoord. Is er iemand die dat weet? We hebben het in principe al een beetje besproken met leerlingen, studenten. Ja, een viking heeft een boot. Dank jullie wel. Ja, en zo'n boot, dat wordt gemaakt van hout en het kost heel veel geld. Heel veel geld. En wat heeft een regisseur van slechte films nou niet? Juist, geld. Scherp. Dus zo'n boot kunnen ze niet maken. Want, hè? Tenzij. Ja, tenzij... Ja, kinderarbeid. Ja, maar ja, dat is natuurlijk verboden. We mogen niet aan kinderarbeid doen. Dat is gewoon, dat kan niet. Ik bedoel... Nee, daar kunnen we wel om lachen. Maar... Nee, kinderarbeid is verboden. Ja, dat kan echt niet. Oh, ja. Sorry. Sorry Chris, love you. Dus in de jaren 2000, toen kwam de computer. En toen konden we plotseling prachtige vikingschepen animeren. En daar gaat ons volgende fragment over. And we established the Viking gods for all eternity. Norsemen! Na de rooi mag ik die uitzetten. Ja, jullie zagen hier een stukje uit de film Vikingdom, heet die, 2013. De hoofdrolspeler, gespeeld door Conan Stevens. Ik vertel even wat over deze film dan. Dat is leuk. Ja, die man heeft goede keuzes gemaakt in het leven. Hij was eerst The Mountain bij Game of Thrones. Toen zou hij in The Hobbit spelen en toen zei hij, ik ga dan uit Game of Thrones vandaan. Toen kreeg The Hobbit een beetje vertraging en toen speelde hij in deze film. Dus zo zie je maar weer, sommige keuzes hebben wel effect op je leven. Sommige keuzes, dan organiseer je een filmfestival. Ja. We laten even de trailer zien van dezezelfde film, want het is een soort van samenvatting van alle goede beelden. Everybody has a story to tell about their lives. My story begins the day I die. Only an undead can pass through Helheim and return to meet God. What you ask of me is impossible. We're going to need men to cut your way through there. For any man here who would be a Viking, follow me. Soldiers have from the north. You have powerful enemies, Bane Irik. They'll not return for the crown. Instead of been asked by the gods to take on a battle with impossible odds. With whom? The god Thor's. I've come for that which is not yours, nor your one god. Your son.
tell, Hans, there are many things you must do well, but one thing you cannot avoid. What cared I for waters? I am a god. Make your way to the Hendrik Stone inside the fort in Trondheim. The pathway will be open during the coming blood eclipse. Come to face you, Thor, and die if I must. In 3D. Ja. Ginger Thor is echt mijn favoriete Thor. Maar we gaan even door. We zouden natuurlijk cinematig niet zijn als we toch even heel erg op zoek waren gegaan naar een oude film over vikingen. En dat hebben we gevonden. Natuurlijk een Noorse film. Oh nee, wacht. Turks, hè? Ja, Turks. Arkan is een superheld uit Turkije. En die vecht tegen alles en iedereen. En natuurlijk ook de vikingen. Dus we gaan over naar Arkan versus de Vikings. Tarkan. Dat lijkt ons ook een heel goed idee inderdaad, vikingen. Dus, 2019, natuurlijk het jaar van de vikingfilm. Ja, we moeten snel door. Ik ga gewoon de volgende film aandrukken. En dat is, behoeft geen introductie. Kijk en huiver. We hebben hier niet ingeknipt. Dit is zoals het is. Ze hadden ook apen in Scandinavië. Zo mooi.
Dank. Sorry voor deze schokkende beelden. En die kopstoot, die was ook afgrijzelijk. Ja. Er zit nog een hele mooie scène in deze film. Wacht even. Terug. Jemig, Richard, doe je dit vaker? Sorry, terug naar Techno Viking. Ja, er zit nog een hele mooie scène in deze film. En die willen we jullie niet onthouden. Ik zal hem op een gegeven moment even op pauze zetten om te kijken wat het gevoel is onder het publiek. Moet ik wel de juiste aanklikken? Nou, stel je staat voor een kasteel. En je hebt het al niet zo op rennen, zeg maar. En je hoort dit geluid. Wat ga je dan doen? Iemand een idee? Zullen we gewoon kijken? Dan ren je het bos in. Dat was de prachtige film. Hoe heette die film? Ik vergeet. Het was een prachtige film uit 2019. Dan gaan we natuurlijk op zoek naar IMDb. Hè? Wat voor reviews heeft hij gekregen? Dus laten we eens even kijken. Wat voor reviews heeft Viking War? Een 6,2. Dat is nog een vrij hoog cijfer. Ik bedoel, ja, dat is vrij... Ja, awesome film. Nee, niet. Oh, wacht. Nee, it's horrible. It's crap. It's shit. It's horrible. Fuck. Bla, bla, bla. What the hell? Wat is allemaal... Hey, een 10-10? Holy crap. Dat is best een... Die man komt me bekend voor. Even, wacht even hoor. Die man, die is... Cast? What the fuck? Oké, voor mij zijn we een beetje door onze tijd heen. Ik heb nog echt iets heel slechts hebben we gemonteerd. Ja. Nou, gemonteerd is een groot woord. Ja. Willen we dat nog zien? Dat willen we nog zien. Zeker willen we dat nog zien. Oh, sorry. Ja? Nog 1 keer? Maar het is echt heel erg slecht. Oké, sorry. Hier komt ie. These men from Norway gave history one of the greatest warriors it has ever known. He was called a Norseman. The Norseman stars Cornel Wilde, Mel Ferrer, Susie Coelho, Jack Elam, and Deacon Jones. This is the story of the men who discovered America 6 centuries before Columbus and encountered on its eastern shore the fierce Iroquois Indians. Charles B. Pierce's The Norseman. Dames en heren, Sina Maarten. Dankjewel. Oh, jullie willen nog wat zeggen? Ja. Ja, mag dat? Ja, tuurlijk. Wij organiseren dus ook een filmfestival. Over vikingen? Over vikingen onder andere. Ik wil de groeten doen aan Anton. Willen jullie kaartjes kopen? Het is 7, 8 en 9 november. Kijk op cinematig.nl. Woe! Top! Dankjewel. Gaan we allemaal naartoe. Intussen ben ik aangeschoven bij Grutte Pier. Nee, dat is niet waar. Bij Frans. Hoi Frans. Hallo. Jullie hebben allemaal een biertje op tafel staan. Laat eens even zien, jongens. Dit is heel speciaal bier. Want dat is heel speciaal gebrouwen voor een gelegenheid. Ja, voor de tentoonstelling natuurlijk, voor Wij Vikingen. Toeval. Nou ja, zo gaat dat dan. Hè? Dan hebben ze een goed bier nodig, dus dan komen ze bij ons. Een goed bier. Ik ben wel even benieuwd. Er staat hier een heel mooi biertje voor ons. Ja, is dat nou echt vikingbier? Nou ja, echt vikingbier. Wat ik van het museum begreep is dat ze eigenlijk een beetje mede dronken vooral. Dat is eigenlijk een soort
drank wat je van honing maakt. Dus zo zijn wij eigenlijk bezig gegaan om honing als toevoeging te gaan gebruiken. Dus ja, in die zin is het wel een soort vikingbier, ja. En wat voor type bierdrinker vindt dit nou? Want ik heb helemaal geen verstand van bier, dat geef ik meteen toe. Is dit licht bier? Is dit zwaar bier? Is dit, wat is dit? Nou, ik denk dat de meeste onervaren drinkers noemen dit een zwaar bier. Maar een beetje liefhebber vindt dit wel gewoon een middelmatig biertje. Het is een 7,5% triple bier. Waar we dus honing aan toegevoegd hebben. En die geeft juist weer dat extra zoetje. Waardoor die eigenlijk weer wat toegankelijker wordt. Dus daar wordt hij wat minder zwaar van. Oké, nou, ik denk dat we met z'n allen maar even moeten gaan proosten, jongens. Tjoch! Nou, dat is best wel een beetje zoetig inderdaad. Dat is lekker, hè? Ik ben een hele onervaren bierdrinker, maar ik vind hem best heel lekker. Nou ja, dus er zijn best wel veel mensen die dan zeggen... ja, ik lust geen bier. En dan zeg ik, nee, jij weet nog niet welk bier je wel lust. Want iedereen lust bier. Dat is gewoon een feit. Nou, dat vind ik een hele mooie afsluiter. Frans, dankjewel dat je hier was. Applaus voor Grutte Pier. En drink smakelijk. Ja, en intussen is hier kwam te zitten Willem Schoorstra. Waar is die pilsje? Ja, die zit hier op een groen, hè. Hoe voest hem? Ik vind hem wel lekker. Ik vind hem net... Want ik had er van tevoren helemaal hun hoor van... Het is net te sweet, maar... Het is hunning, dus ja. Maar nee, hij is net te sweet. Even een applaus trouwens nog voor Willem Schoorstra hier. Hij is lekker. Hoe vies het, Joen? Nou, het is wel nieuwsgierig, toch? Ja. Ik bedoel, het is heel afwisselend, dus vooral dit laatste onderdeel, dat wie ik wel even de boom, ja? Dat is zo, joh. Geweldig. Er zijn heel veel films die we jong nog download, denk ik. Echt hier. Serieus, hè? Ja, echt. Ja. Wie het er even over, ja, dat we eigenlijk net genoeg weten van onze eigen skiertnis. Dat is echt, ja, was het wel zeist. Ja, nou, de koetje van de jongen is echt al jaren, hè? Ja. Dus ik bedoel, dat is echt direct de reden, denk ik, dat wij maar een projectgroep uiteenzet zijn. Om te bezieken een middeleeuws dorp te bouwen, een Fries middeleeuws dorp. Want ik heb van de jongens een heel veel viking, maar dan heeft het wel weer over cultuur. En er wordt wel een soort van, ja, soms wel een beetje kunstmatig bezieken van een connectie tussen Friesland en ja, de rest van Scandinavië. Ja, die is vrij beperkt. Daar vertel ik niks nice mee, denk ik. Maar Friesland had zelf een hele rijke skiernis. En het is juist die skiernis, en daar had het door cultureel kapitaal, die wij verzilveren willen. En dat doen we net. Dat doet Scandinavië dus heel goed. En dat doen wij net. En, ja? Nou, dat beschreeuwen, hoe komt ze dan bij om met uw dorp ergens te beginnen? Ik schreeuw ook columns voor de omroep, dat ook teasers, radiocolumns. Ik had toen op een gegeven moment ik het hier gehoord. Kijk, door dit onderwerp. En toen had ik een eind zijn van... waarom smieten wij net een terp op, een nieuwe terp... en bouwen we daar een dorp op? Zodat we de mensen zien laten kennen van hoe het eruit zag, wat er gebeurde. Ze kent roken, ze kent vielen. Ja. Daar is verlet van. Mensen komen van Roenenwaai hierheen om in de kunde met de Friese skiernis te komen. En dan, ik had het zelf mooi maken in Vrommers uit Amerika. Ze wij maar ik heen. En dan val ik eigenlijk varend stil. Ja, dan kan ik zeggen, ja, Fries Museum misschien. Nou wel in alle gevallen. Ja, maar dit gaat over een periode in. Maar dan nog gaat het dus een heel veel wol over viking. Ja. En net op Friesen. En dat is een verschil. En je komt mensen die willen de Friese geschiedenis mooi krijgen. En dan ga ik nog niet zo liever zeggen, de eigen bevolking, de jeugd, maar ook de adem. Maar was het dus is maar dat dorp wat we aan het begin van de uitsturing zeggen, dat terpenlandschap, dat was toch gewoon ergens in de provincie waar Nijmeidje? Op die manier, ja. En hoe vier ben je plan? Wij zijn Safir, dat wij een locatie op het Erga. En dat wij, die is in beheer van, ik mag even eromheen praten, van een organisatie waar wij... Waarom was er omheen praten? Ja, nou ja, omdat het al keer nog net wis is. Dus dan ken ik hier elke keer denken, nee, dat net. Dus we gaan met de directeur ervan hopelijk eind deze maand om de tafel. Om te zien of wij dus daar de beschikking over krijgen. Oké, maar er is een directeur van een plak ergens in de provincie? Nee, van een organisatie. Ah. En wij gaan een plak op in de provincie wat helemaal aan ons betinksend voldocht. Maar dat mag no vlak wezen of leidt er al een terp? Het mag in vaste plak om het water wezen, want we wilden dus ook boorden bouwen. En dan geen drakkers, maar Fries geboren. Dat komt er dan ook bij, ja. Want dat is natuurlijk ook een verschil.
En een beziekerscentrum en alles dan? Ja, beziekerscentrum, alles erop. Er zit dus een hele... Ik denk Holwert on Zee. En dan een beetje ouder. Ja, nou ja, daar is plakken nog misschien. Nou ja, als goed, dat er zit dus, mooi is. daar hoeven we net omheen te draaien. Er zit behalve die culturele kant, zit er ook een hele economische kant om. We hopen dat de werkgelegenheid op smieten gaat. Ja, dat is die culturele kant. We hebben natuurlijk heel wat opzetten. En wij hopen dat wij ook daar een duidelijke sociale kant aan kennen. Toch, die mensen daar onder werk te krijgen. Die het nou een beetje moeilijk zitten. Die er krijgt wat boeten vallen in de maatschappij. Die er wat regen. Dat die daar een plakje vinden kunnen. Zodat ze daar weer part van een groter geheel worden kunnen. Eigenlijk. Dat is wat we graag Ja, willen. ik vind wel applaus. Stiepjes. Dus zij hield iets u's en wij. Ja. Waar jij erbij? Dat is onder andere Alfred Plantinga van de Veiligheidsregio Friesland. Die zit daar. Maar dat reden... Maar mijn kapsel, zeg maar die. Dan hebben we nog Oets Westerhof. Nou, de meesten zullen hem hier wel kennen van Culturele Hartstijd. Die had iets. Nou een eigen bureau. De Waardenvereniging zit erbij. Luigi Kobe. Er zit directeur Henk de Vries zit erbij van Friese Geeën. De echt wel bekende politicus A.I.E. Soeboer zit erbij. En Hanai dan van de Friese Academie. Gewoon mooie groep. Ja, we hebben een goede brede groep, dus alle terrein ben wel wat aardutsen. En wanneer hebben we meer? Haha, het laatst morgen natuurlijk, hè. Maar wat ik al zei, we hadden dus eind oktober een vergadering met de directeur van dat steekgroep. Wat we net zeggen, mij. Nee, laten we nog even net. Maar mocht dat terug in, mocht dat omgaan, ja, dan kunnen we heel snel, denk ik, hele grote stappen zetten. Dus wij hopen binnen 4 jaar alles klaar te houden. En daar praten we eigenlijk nog niet eens alleen over een dorp, maar alles erop en eraan. Maar eigenlijk ook over dat wordt voel je van de jongens ook al, want we willen wel, wel internationaal vooral. Een experience. En dan hebben we het over de Magna Frisia Experience. Dat wij dus stel het je voor als een route die in het, zeg maar, het oude Magna Frisia helemaal pakt. Dus van Zeeland, laten we daar beginnen. Nou, belangrijke plakken zoals Wijk bij Dorenstedt. Wat we jet hoe Grut Friesland ooit weer. Precies, ja. En dan op ieder plak, dat is op ieder plak die een informatie krijgt is van het verhaal van Friesland. En dan hield hij dus de kist van, laten we zeggen, daar waar naar Noord-Holland, Medemblik, naar Friesland, Greensland, de Upstelzenbeem, Kloster Ilo. En dan hopen we dat wij dus een geerwerking omgaan kennen met echt een heel groot vikingplak in Haitaboe, Hardeby, Schleswig-Holstein, Stifte Trofriezen. Dat wil ik er even bij zeggen. Vandaar dat we daar een grame geerwerkje willen. Ik roep waardvoerzild, onvregen. Ja, als je daar krijgen we aan de mensen voor die daar specifiek mee doen. Safir is nog net. Nee, ik wil nog wel zeggen bijvoorbeeld, je maakt ook een hele nieuwere hoek muziekje, want wij winnen van Simmer in Zweden. En dan praten we met mensen die bouwen een hele grote koningshal in Leieren. En dat is een gigantisch ding, dat is een kathedraal van hout. Prachtig mooi. Maar toen rek me door een praat met de vrouw van de fondsen. En zeiden we, nou, dit is een megaproject. Waar komt het geld eigenlijk al een keer bij? Want daar hebben we ook eens een keer gedaan. Nou, ze zei, we hebben 64 miljoen van een stichting van Elon Musk gekregen. Er zit wel een betenkst nog, educatieve dingen. Maar daar hebben ze 64 miljoen van Musk zijn stichting gekregen. En, echt verrassend, 10 miljoen van de tabaksindustrie. Die had daar in Denemarken had ze daar dus ook een fabriek. En ja, hoe is dat machine was, daar had wel discussie over geweest van wat over. Ja, accepteren we dat? Accepteren we dat, maar ja goed, uiteindelijk yield is yield. Ja, yield is yield en het is wel ongegaan. Dus het jouwt ik maar om dat je dus soms uit hele onverwachte hoeken centen wij krijgt. Nou, ik neem aan dat als er wat nice te melden is dat we hier een volière willen. Ja, dan op een jaar. Zodra het ding concreet wordt, dan melden we eens even. Hé, ja maar eens. Ja, nou, fantastisch. Ja toch? Tegentank Willem Schoorstra, mooi plan. Intussen zit Geert Tichelaar van uw kleer. De microfoon is voor jou. Ja, nou best gedaan. Ik ben Geert Tichelaar en ik ben dichter. Het eerste vers is Njoggene nachten. Griene raaien... Ja, wacht even, Willem. Njoggene nachten. Griene raaien en snieënklokjes wit je loft zijn jochs mi van de egen. Krieën skaatje als onheil van soldel,
Het komt als het dichtklappen van een boek min het zin. De tuin, de beem, het eer dat zit nog in de kos. De wiesheid krost de krieën, zwart en grut als een raben op de teen van mijn skoeg. De wiesheid raast een man in de doorriepening, fiest hij net. Een but, een stijf, mijn ruin in een eer neemt me op. Ticket hemzelfs op een voorholle. Ben ik gek in de kop, daar fiest het. Het tweede vers is speciaal schreven voor deze joen. Ik ben part van het dichterscollectief Rikst. Dus dit vers zit ook al op rikst.nl. Dus als je met dat die thuis even rustig nalezen willen, dan kan dat dus. Het gedicht is een proza gedicht en het gaat van identiteitscrisis. Toen ze de band Balders Draumar en Dutsen hier ze oors geen praat meer als wie Wietsings. We stammen ommers van het Deen om te mij de grote volksverhuizing de juten discount optuin binnen. Er binnen nog zo'n soort woorden hetzelfde, like als Tomstok en Goeiemoorn. Ik hier hetzelfde sankje al zo vaak onjaren matten, maar in ien kwam ze mij een nieuw argument op het proppen. Daarom komst u zo graag in Denemarken, omdat diep in die zielen die heiteloon is. Ik rekke wat langer, wat meer betiezen, want je wie een iris wat lien, krijgt van mij vallen, maar ik sok gay Fries praat. Meesken, dank wel. Weer tegelijk, tegen tank. Ja jongens, we zijn naar het eindkamer. Wat een prachtig mooie volle uitsturing. Bleef lekker al hier even zitten. Het is gezellig en de bar is open. Dus we kunnen mooi nog even hingen blijven. Ik wil al uw gasten tegen tank zeggen. Vooral vanzelfs het Fries Museum. Vanaf komend weekend is de uitstalling Wij Vikingen te zien hier in Ljouwert. Ja, dan ben wij er takkenweken weer. En dan is er een voorstelling Nooit meer alleen. Een persoonlijke voorstelling van de Ljouwerter Nina Timmersma. En zij vertelt over haar leven en de rol van de Griekse tragedies daarin. Met een heel oorstik skiertnis, weet je, ik van alles bij vielen en van fine kennen. Mensen, tegen tank al hier dat je hem de wien, tegen tank gasten. Fijne joen nog. Bedankt. Woe!